dit is iets uitgebreider, iets gevoeliger onderwerp. Eigen cultuur versus Nederlandse cultuur. Eigenlijk westerse cultuur kun je wel zeggen. Wij zijn allemaal als volwassenen hier gekomen, behalve de kinderen die hier geboren zijn natuurlijk. Wij moeten kinderen als ouders in 2 culturen opvoeden. Je eigen cultuur, je eigen bagage, wat je vanuit je eigen land hebt meegenomen. En je komt in een land met heel andere cultuur, heel andere omgang als het om geloof gaat of traditie of wat dan ook. Dus mijn vraag is, vooral de ouders, hoe hebben jullie ervaren om kinderen in 2 culturen op te voeden? Halkaan aan nimid waan guursanay, carruur baan ku dhadhalnay, dhaqan kale noqotay inaan carruurta ku korin. Marka labadii dhaqan sidii loo heli lahaa balansigoodii, dhexdhexaadintoodii, kii aan nimidoo nagu cusbaayo wadankii ajnabiga ahaa iyo kii annagu aan wadanay oon wadankeena kala nimid na inaan siinaan rabnaa, ama ha noqoto luqad, ama ha noqoto diin, ama ha noqoto dhaqan. See waalidiintu u arkaan, carruurta hadhow ayaguna hadli doonaan, waxay ayagu u arkaan waalidiintu inay sameeyaan, inay fiican yihiin iyo kale ayaguna hadhow aan ka maqlaynaa. Hadda su-aasha horeysa waxa weeye waalidiintu say u arkaan oo ay khibradooda ilaa hadda ay tahay inay carruur ku koriyaan wadankan aan deganna. Khibrada idin soo maray aad leedihiin oo kale labadan dhaqan. Wallahi waalidka halkan ilmaha ku korinaya dhibaa haysta. Waalidka wax bartay halkan waxaa laga yaabaa inuu casharkii ka caawiyo mataqan macallinkii ku ardayay halkan inuu diintii baro mataqan qur-aankii hadusha macallin dugsi oo weyn meesha dugsi qur-aan ma jiro. waalidiinta marka inta ilmaha ku korinayaan dise marka ayagu wax soo baran ilmihii caawin karana cilmiga diiniga iyo maadiga midna ka caawin karin problem iyo culays weyn haysta inay dhaqankooda ku ilaaliyaan dadkan kalena ay si fiican ula dhaqmaan oo well integration fiican ayagu diintooda iyo dhaqankooda ka tegaynin waalidkan culays haysta waalidkiina dad wax bartay uma badna marka ilmaha markay iskoolka yimaadaan inay ka caawiyaan casharada ay kala shaqeeyaan halkan diinka baraan dhaqankii baraan marka waalid saa oo culays aad u weyn weliba ilmaha badan waalidka dhalay oo halkan ku dhalay culays aad weyn waa in looga garaabo waaye madaxa daalaya haddii keen wax barana waa inuu la raadiyaa macallin u qabtaa lacag ku bixiyaa oo ka caawiya casharka macallinka qabtaa diinta marka problemka halkan ilmaha waalidka culays saaran aad dadku aysan dareemin laakiin waxay ku xiran tahay waalidka intelligence-gooda iyo say ayagu mataqaan wargeliyaan iyo say u kala caqli iyo intelligence waalid waxaa jira ilmihii ka fakanayaan ilmihii ilaalin bay rabaan wadankan problemkiisa badan waa la isjiidanayaa marka ilmaha focus weyn inay ilmaha ku hayaan way waalidka. Yusuf zegt inderdaad, die ouders die hier kinderen hebben en ook kinderen hier opvoeden, die hebben niet makkelijk. Want behalve dat zij dus in 2 culturen de kinderen moeten opvoeden, is ook dat zij de kinderen moeten ondersteunen op allerlei gebieden. Onderwijs, andere activiteiten, maar ook bijvoorbeeld huiswerk. Gewoon als het kind hulp nodig heeft thuis, moet het dus de ouder het niveau hebben om dat kind te kunnen ondersteunen. Als de ouders ook zelf niet dat niveau hebben of niet in staat zijn om het kind te helpen met het huiswerk, ja, dan komen ze samen niet verder. Want de school verwacht gewoon dat dat kind geholpen wordt. Behalve onderwijs probeer je ook het geloof mee te geven. Dus je moet ook zorgen dat hij ook Koranles krijgt, het kind. En je moet ook zorgen dat hij cultuur meekrijgt. En je moet zorgen dat hij de huiswerken moet helpen. Andere Nederlandse activiteiten die bijkomen, die weten we allemaal. Sport, zwemles, allerlei dingen. Dus ze hebben het niet makkelijk, zegt hij. Dus zij moeten eigenlijk wel een beetje ondersteuning krijgen. Alleen moeten ze ook zelf aangeven van ik heb hulp nodig. En zij moeten de juiste hulp zoeken. En de juiste persoon die hun kan helpen op het gebied van onderwijs voor hun kinderen of andere activiteiten. Ja. Ja.
Precies. En proberen in het objectief als zo. Ja. Ja. Dan kan je geen objectief zien. Maar je moet dat vertonen zien maar. Zodat je een beetje log beetje Hassan Sura, Cherif, Sasson Nola. Je moet ook gaan karren. Ja. Maar ja, ik ga. Ik ga zo maar van. Alhamdulillah. Oké. Ja. Je moet maar basis goed zijn. Oké. Maar het project is dat zo van. Ja. Hoe ken je? Ja. Ja. En wat zeg jij? Hij moet wel wat zeggen. Ja. Ga daar zeggen, als ik mag samenvatten, ja, basis begint er gewoon met het kinderen Somalisch spreken. Tot 5 jaar sowieso, tot 4 jaar. En Ahmed noemt een voorbeeld van sommige ouders die vinden het fijn omdat ze zelf de Nederlandse taal aan het oefenen zijn en aan het leren zijn, om tegen de kinderen Nederlands te spreken. Want zij willen lekker ook zelf oefenen. Dus die keuze maken ze ook van om te zeggen, nou, ik wil ook Nederlands met de kinderen spreken. En Galda zegt gelijk, maar als je verkeerde Nederlands of gebroken Nederlands zegt, hè, onvoldoende Nederlands beheerst, en het kind is ook nu aan het ontwikkelen om de taal een beetje onder de knie te krijgen, dan schiet er niks mee op. Dan gaan ze op verkeerde manier elkaar oefenen. Dan heb je verkeerde communicatie. Dan zijn de rollen omgedraaid. Hè? Juist. Dan lijkt het straks dat hij zelf veel dingen gaat uitleggen van nee, je moet meeluisteren. Als een brief komt of van de school wat komt, dan zegt hij nee, ik leg het wel uit. En natuurlijk legt het kind uit op zijn manier, op zijn voordeel wellicht. Dus dat is wel risico. Gadder is van mening van Nederlandse taal mag wel minder zijn, maar zorgen dat je gewoon het kind bijles krijgt. Ja. Je moet wel bereid zijn om te investeren, om te betalen. En sommige ouders die zijn niet bereid om te investeren en te betalen, of niet kunnen betalen. Maar je moet wel het kind ondersteunen. Op een professionele manier, een bijles, een huiswerkbegeleiding. Ja. Omdat je weet dat je vanuit huis richting Nederlandse manier niet veel hebt meegegeven. Ja. Dus dat is, en een belangrijkste punt zegt hij, ik maak meer zorgen op die vervolgen van die generatie. Dus wat kunnen deze generatie, volgende generatie meegeven? Dat is jouw belangrijkste punt. Ja. En dat kan alleen maar als wij nu nog in leven zijn en zoveel mogelijk meegeven, dat zij dat over kunnen dragen aan de anderen. We moeten gewoon ook kijken, scholing qua Somalische taal, ook scholen te zoeken en te kijken. Als je kindje 2 talen leert, volgens mij wordt het nog ook beter dan, ik bedoel, het kleine kinderen kan alle 2 talen aan, heel makkelijk. Als jij wil dat je kind in het buitenland zijn taal spreekt, je moet niet alleen, hoe zeg je dat, mondeling dat communiceren, maar je moet ook schriftelijk aan hem leren, zodat hij zelf straks in de toekomst zelf kan leren of boeken lezen of uitzoeken hoe hij woorden kan straks vertalen. Dus alles begint bij schrijven en lezen. Het gaat niet om dat de kind automatisch gaat, ja precies, ja. Alfabetisch moet hij dat even ook onder de knie krijgen. Ja. Als jij niet kan lezen, ja, wat daarop staat in het Somalisch, ja, dan zie je al, hoe zeg je dat, je hebt je al een grote achterstand. Ja. En dan laat maar staan als je gewoon groot wordt, dan heb je de neiging om niet eens te zeggen dat je Somalisch bent. Want alles begint bij de taal. En als iemand je vraagt waar kom je vandaan, je bent hier geboren, ja, maar diegene ziet jou als Somaliër, ja, uiterlijk. En dan zeg je ja, ik ben geen Somalisch. En ik spreek de taal niet. Prima, maar dan kan je iets aan doen. Kan jij in de toekomst iets leren, een paar woorden. En ja, het is jouw deel, het is jouw identiteit. Wat Bushra zegt, wij willen ook in een latere leeftijd willen we dat ook leren. Tuurlijk, je hebt ook genoeg mensen, wat Hani ook zegt, die bijvoorbeeld Marokkaanse jongeren die beide goed onder de knie hebben en die ook wel ver komen. Maar ik denk wel dat je dan wel extra stappen moet zetten, zeg maar. En ik denk wel dat je het later nog kunt leren, maar dat zit ook in je eigen motivatie en dan moet je het ook doen. Precies, motivatie en de wil. Ja, ja, dat denk ik wel. Maar ik denk dat je dan nog prima vloeiend kan gaan spreken, maar dan moet je er wel wat meer voor doen. En dat hoef je denk ik minder als je het vanaf jongs af aan al meekrijgt. Ja, maar het heeft beide voor- en nadelen, denk ik. Wij zijn eigenlijk hier gekomen voor een andere situatie dan de gastarbeiders zoals Marokkanen en Turken. Dus wij zijn straks opa's en oma's van Somalische kinderen. En wij kunnen ook
bij wijze van spreken, als kleine kinderen bij ons komen, ook iets meegeven. Het kan zijn qua taal, het kan zijn qua cultuur. En wat ik ook aan het begin zei, is gewoon, je bent er nooit te oud om te leren. Samira die zei net, is gewoon, je moet iets extra inspanning verrichten om taal te leren. Maar ik zeg gewoon nogmaals, gewoon zulke bijeenkomsten organiseren, onderwerp bespreekbaar maken. En ik denk dat gewoon onze derde en vierde generatie, dat we straks beide culturen gewoon makkelijk onder de knie kunnen krijgen dan wie dan ook. Inshallah. Dus dat moeten we geloven, er is nog steeds hoop. Wil ik ook van de meningen, ervaringen van de kinderen, jongeren horen hoe de ouders doen tot nu toe. Carruurta weydiinaya say ayagu arkaan waalidiinta ilaa hadda say carruurta u koriyaan inay ayaguna u arkaan in waalidiinta si fiican ay wax u sameeyaan inay leeyihiin aaba ama hooyo saas wax ka bedel marka waa isfikir dhaafsanayna maadaama waalidiinta hadda ay dhaheen wixii la rabay. Aan de ene kant is het misschien jammer dat je de Somalische taal niet helemaal hebt meegegeven vanuit vroeger, maar kijk ook waar je kinderen nu zijn. En ook naar mijn eigen vader en moeder, maar ook over oom Hassan de kinderen. Ja, daar kan je heel trots op zijn dat ze ook meedoen, dat de Nederlandse taal zo goed is meegegeven. Zal ik Somalisch doen, hè? Het Nederlands heb je al gezegd. Somalisch. Sandra waxay tiri waa qiyaasi karaa inay waalidiinta ay isdhahaan carruurtii markay weynaato waan ka xunnahay inaanan luqadii xoogaa aanan ka kabin markay yaraayeen ama 4 jir ahaayeen ama 5 sano laakiin yay hilmaamin markay hadda fiiriyaan carruurta meeshay gaareen heerkay gaareen markii loo fiiriyo waddankan heerarka laga gaari karo hadday noqoto waxbarasho hadday noqoto la tartan carruurta kale inay ay ku riyaaqaan aan ku farxaan way inaysan xoogaa niyadda ka jabin aysan dhihin oo Soomaaligii iyo xoogaa waa ka liitaan carruurta taasaa xoogaa aan ka jiifanay laakiin dhanka kalena waa inay ku farxaan ama ay ku faanaan in carruurtii ay heer sare gaareen sida aan meeshaan hadda ka soo baxnay iyo iskuulladan ka soo baxnay iyo diblomayaashaan qaadanay markii la fiiriyo. Belangrijk is gewoon onze kinderen hebben we gewoon keuzes gemaakt qua taal. Hè? Gewoon tweede plaats gegeven. Dat hoeft niet per se Somalische taal direct te leren. Maar we hebben cultuur iets meegegeven. Ik heb best wel multiculturele vrienden en dan kunnen ze allemaal hun eigen taal en dan kunnen ze ook Nederlands goed. En dan gaan ze vertellen over hun cultuur en denken, oh, ik weet eigenlijk best wel weinig over mijn eigen. En dan vind ik dat wel jammer, dus dan probeer ik het nu wel. Dus hele Marokkanen bijvoorbeeld zijn echt heel veel generaties in Nederland. Maar die kunnen nog steeds de Berbers en Arabisch en Nederlands. En kunnen beide doen. En wij laten het allemaal een beetje vallen, dus dat vind ik wel jammer. Dat de Somalische cultuur al weggaat, terwijl we de eerste generatie zijn. Wat zou jouw advies zijn aan de ouders? Ja, toch wel 50-50. Maar het is ook moeilijk hoor, dus ik snap het ook wel. Maar dat we gewoon kijken dat we meer over de Somalische cultuur leren. Ja, asxaabteeda, saaxiibaday ama carruurta iskuulka nahay inay luqadoodii gurigii hooyo ay ku hadlaan carabi ha ahaato ama muxuu ahaa Berbees Marokkaan ku hadlaan ama Turk luqadoodii bay guriga kala yimaadaan marka waa fiicnaan lahayd ay tiri in 50-50 boqolkiiba konton oo ku koriyo oo taasaa hadda jeclaan lahaaba in lagu socdo haddii macquul tahay. Dat heel veel Turkse Marokkaanse eigen taal, cultuur kennen. Maar aan de andere kant is het zo van, zij zitten hier meer generaties. Ja. Ze hebben hier opa's, oma's. Ze gaan elke jaar naar hun eigen land op vakantie. Het is geen excuus hoor, maar ik bedoel, die voorrang hebben zij. Aan de andere voorrang dat zij hebben is het, ze hebben een cultuur dat hechter is dan Somaliërs, denk ik. Somaliërs die hebben zelf oorlog met elkaar in Somalië. En dat hebben ze hier meegenomen. Dus die hechtigheid en die gemeenschap tussen Somaliërs, dat missen we al hier. Iedereen is met zijn eigen ding bezig, iedereen is met zijn geloof bezig. En dus dat speelt ook een rol. En wij kwamen hier jongere leeftijd, zonder ouders. Dus wij waren bezig met eigen leven, laat ik maar zo zeggen. Eigen carrière, drukteheid, je bent aan het werken, je bent zelf aan de school gaan. En dus weinig tijd om met kinderen Somalische cultuur, Somalische taal mee te geven. Dat speelt ook allemaal een rol. En ik ben een van de ouders die wel de spijt van heeft dat mijn kinderen dat ik geen Somalisch meegegeven heb. Absoluut. En
ik ben wel bereid als jullie die oudere leeftijd willen leren om mee te beginnen. Mijn kinderen zitten al hier trouwens. Maar cultuur vind ik ook wel belangrijk, wat Abdelkader zei, van, dat je ook dat meegeeft. Het is niet alleen taal, maar Dinta, Dakanka, dat speelt allemaal rol. Dat het Ramadan wordt samengevast, en dat het suikerfeest wordt samengevierd. Somalische arrosio, bruiloft samen gaan, dat de meisjes geen hijab dragen. Dat zijn we een beetje meer succesvol dan een taal. En de factoren heb ik al aangegeven van de factoren dat meespeelt, de taal. Dat wij zelf geen ouders hier hebben die ons ermee helpen met opvoeding. Dus we moeten allemaal zelf redden en iedereen is verspreid, woont in Nederland. Dus Engeland en Amerika hebben zij meer Somaliërs, die wonen bij elkaar, die helpen elkaar, die spreken beter Somalisch. Ja, ik heb eigenlijk dezelfde mening als iedereen. Ja. Gelijk vanaf het begin beginnen je kinderen gewoon opvoeden tweetalig. Niet alleen maar Nederlands, maar ook niet alleen maar Somalisch. Dus ze moeten ook gewoon in de maatschappij ook mee kunnen draaien. waxaad miisaan saaraysaa waddankan way fiican tahay qofka ilmihiisa diintiisa iyo culturekiisa ku ababinaya iyo luqadiisa qof fiican waaye waalid fiican waaye aad u fiican wayna fiican tahay laakiin problemkaysta wuxuu yahay waddanka uu joogo manjuransihii ama waddankii 90% iskoolka hadduu tago 50 arday galaaska la fadhida 40 ka mid ah waa Netherland 10 waa ajnabi macalinka hadduu ajnabi yahay xataa luqadda Netherland wuxuu ku barayaa cunugii TV-gii guriga markuu yimaado TV-ga akhbaaraadka hadduu fiirsanayo waa Netherland baa lagu soo daynayaa Soomaali adaa u soo haray keliya marka waxaa fiirisaa 10% ma noqon kartid marka loo fiiriyo conclusion mataqaan cunugii waa laga jiidanayaa xagga luqadii laga jiidan dariskii Netherland ay ku hadlayaan adeegii marka adeegaysa Netherland way mafad iskoolkii oo cunugii intaas mataqaanaa waqti dheer uu ka qaadanayo interest siinayo waa Netherland marka waalidku aadka u fiican oo ku dadaala cunugiisa ila limit buu celin karaa laakiin biyo aad badan baa hafajinaya cunugii waxa waaye mawjado badan maartay way ku hafajin cunugii culays baa saaran oo ah bay'adu la noolaa yaa waxa waaye bay'adu la noolaa oo dhan yaa luqadda ku hadlaysa Soomaaligi hooyay aabbe kaliya iyo laba qof oo Soomaaliya kula hadlaya 180 marka waa la jiidanaya cunugii adoo waxaan jeclaan lahaa horta mud waa adagtay tii aan ku koriyo hadduu aan la doonayo ilmahayga idoo qof 100% Soomaali oo islaam ay guursado oo islaamka kalaba ka saarba aan iska dhigo ayaan jeclaan lahaa maxaa ummadii isku keenaya waa dhaqan bal turki guursada Soomaaliyeed balaad baaf duwan islaam ma diidan islaamnimadiisa halkada saan u dhaqmo ma dhaqmayo waxba in kala horjeedo barrier baa jira wax dadka u dhaxeeya marka qofka Soomaaliyeed ka qaloomaysid waariyaha hebel waariyaha haddii say garan wada waa xigto ama meel bal iska soo galaya Soomaaliyeed waxba isku wadayay kowde marka waa muhiim de ouders zeggen dat woord moeten die moet eruit liefst het liefst zeggen ze willen we dat de kinderen of jongeren of onze kinderen liever trouwen met iemand die dezelfde cultuur en geloof heeft. Ja. Willen jullie hierop reageren? Ayaan? Liefde kent eigenlijk geen discriminatie. Je kan wel op alle kleuren vallen, zolang die maar moslim is. Dus het mag wel van alles, maar het liefste moslim. Ja, maar wat ook iedereen zegt, het liefste je eigen cultuur. Het is het makkelijkste, ook met opvoeding en alles. Maar als het niet kan en je bent verliefd op iemand, dan moet hij wel moslim zijn. Dat moet wel. Ik denk dat cultuur niet uitmaakt. Ik denk wel dat geloof, wat Ayaan ook zegt, geloof is makkelijker. Ja. Dus ja, het liefst zou dat wel zijn, maar uiteindelijk denk ik dat je anders ook nog wel aansluit. Ja. Om het positief af te sluiten, deze stelling. Het woord moeten moet eruit. Liefst met iemand met dezelfde geloof en cultuur. Maar sowieso zegt Ayaan, hij moet moslim zijn. Ja, iedereen mee eens? Dus die 100% heb je niet. Wat Ayaan zegt is gewoon hetzelfde geloof, is ook prima. Maar dat heb je ook geen garantie. Want als je nu Somalische meisje bent en je trouwt er nog een Somalische jongen. Vanuit huis hebben jullie meegekregen 100% islam als geloof.
Maar dan heb je ook geen garantie. 25 jaar getrouwd, nu bijna. Hè, dus gewoon heb ik alleen maar, alhamdulillah, dus gewoon een goede ervaring mee. Dus cultuur en geloof moeten we niet door elkaar halen. En 100% de garantie heb je niet. Dus gewoon, liefde heeft helemaal geen gezicht. Volg gewoon je hart, maar ook met je verstand, zou ik gewoon zeggen. ama Carab ha noqdo ama Turki ha noqdo ama qolo Afrikaan kale ha noqdo dhibaato badan aa dhacday markii dhib dhacdana wax meel loo raaca male meel lagu xalliyo male marka waxaan dhihi lahay Soomaalida gaar ahaan muslim iyo gabdhaha Soomaalidiina raadsada dhaqanka dadkaas ah waa hal dhow inagoo dadka kala nafcayn xumaynayn hakadoo dhaqan dhow. Waarom moet iemand eenzelfde cultuur of dezelfde kleur gaan trouwen? Waarom? Ik heb nog nooit gezien, terwijl dat ik in Amsterdam ben of grote steden ben, dat een donkere man of donkere opa en donkere oma samen hand in hand gelijk lopen, zeg maar. Dat heb ik nog nooit gezien. anigii gabadhan dhalay qof ajnabi oo ogolaadeen laakiin wiilka waa sii dayn lahaa because waxaan fiirinayaa wiilkan wuxuu ii keeno anuu i raacayaa meeshan ka yimid oo asal ahaan ku abtirsanayaa ma fahanti laakiin gabadha hadday Moroccan ama Turkish ii keento waa i daayay qofkaas ma fahanti Turki ama Moroccan ku abtirsanayaa marka waxaa loo fiirinayaa qofkan adiga kula falgelaya ma ku raacaya abtirsina ahaan mogti magacaaga ma qaadanaya oo qof adiga kugu abtirsanaya ma yahay mise waa qof Cabdallah iyo Faadil iyo jinni kala raacaya ma fahanti hadduu yahay qofku aniga qof igu abtirsanaya waa welcome mogti ma fogeynaya cuqdad weyn kama qabi laakiin gabadha hadday Moroccan guursato ay Turki guursato cunugay dhasho Turki noqonaya abtirsina ahaan marka saasa age-kan oo kala qaadaya maadaama aysan aniga soo raacin magacayga aysan qaadanaynin waxaan wiilka magacaygu qaadanaya uma ogoliyo qofkan gabadhan ma ogolayna ku dhahay wiilka oo ogolay because wiilka anigu raacaya Hij zegt nou de dochter met wie zij trouwt vanaf dat moment is eigenlijk de stam of de familie gaat dus dan weg. Dan hebben de kinderen die zij krijgt, die komen niet meer op mijn naam of onze familienaam. Dus dat kun je gewoon eigenlijk zien als verloren generatie of verloren kleinkinderen. Maar de zoon, als die trouwt, die heeft de achternaam voor mij. Die houdt gewoon qua clans, qua naam, behoudt hij allemaal nog steeds. Dus wie hij ook maar binnenbrengt, of een Marokkaan is of Somalië is, krijgt ze allemaal op onze naam. Op mijn naam, op Kleins naam. Maar de dochter is geen vervolg. Dus daarom bescherm ik haar extra dat ze in ieder geval die traditie behoudt voor de geloof, voor de Somalische cultuur en op die manier. haddii rabto maxay yidhahdaan hadday gabadhaada maanta ay aroosto wiil Marokkaan ah gabadhaada la yiraahdo maxay yidhahdaan Samira Yusuf Ali wiilka ay dhashay ama gabadha ay dhashay haddii rabto magaca aabaheedii yaa weyn siin kartaa marka waqtigu waa isbedelay sidii hore ma aha waqtigii hore ma aragtay ninku unbaa magaciisii maxay yidhahdaan lagu wada jiray lagu socon jiray hadda laakiin markay dhashay ma aragtay waxay dhihi kartaa aniga waxaan u baahanahay wiilkii ama gabadheeda oo magaca familka aabihiisa ama wiis la siiyo marka jaanis weyn baa jira hadda. Je kan ook iets van elkaar leren en zoiets opbouwen en gewoon die Somalische community en alles bijhouden en ook zoals Marokkaanse kan je ook van elkaar zo leren, zeg maar. Dan heb je dat, zeg maar, bij elkaar. Ik vond het boeiende discussie, boeiende meningverschil, maar ook elkaars ervaring delen. Dat vond ik allermooiste. Van, dat ouders konden aangeven hoe zij hebben ervaren om kinderen hier op te voeden, maar ook dat de jongeren ook konden aangeven van wat zij wel of niet goed vinden of verbeterd kunnen worden. En ik denk dat het nog niet afgelopen is. We kunnen nog uur, 2 uur doorgaan. Dus inshallah in de toekomst gaan we nog een keer zo'n bijeenkomst organiseren over jongeren en ouderen. Ik hoop dat er nog meer jongeren zijn. Dan gaan we tegenover elkaar zetten, ouders en de jongeren. Dan wordt het een mooie debat, een mooie samenvatting straks. En ik wil jullie bedanken voor de aanwezigheid, voor jullie komst, maar ook vooral jullie bijdrage, jullie meningen, openhartigheid en heel erg bedankt. En